Een soort mensen binnen oondien troch het versterren van schilder Jan Kooistra van Damwoudt. Kooistra wie als schilder ook landelijk bekend en hij zijn galerij in Dokkum in de binnenstad. Cultuurwethouder Pietje de Graaf van Noord-Eerst-Friesland kwam Kooistra geregeld zien en schrok van een mooi bot doet ze het nijzedden. Ik lees het en ik hier eerst even een skok. Ik hier al even een jet van een collega van mij dat hij zei van nou, nevens mij komt dat nijs aan in die boeten. En ik ben best wel een beetje skokt, want ik hier het net onkomen, jongen. De Graaf kwam de schilder Gouders zien bij openingen of tentoonstellingen. Maar ook daar boeten hielden ze wel contact. Ik kwam wel eens even deel, we hier wel eens even gesprekken. We hebben ons dwaande best om hier een museum voor hem in te richten. En wat dat betreft ran ik wel eens even bij hem binnen, even in de galerie. En zijn tentoonstellingen weer vanzelf fantastisch. Vooral de laatste jaren doet er hem ook richten op de Bibelverhaal, het scheppingsverhaal en het Leidenswaai. Nou, het is weer fantastisch om dat te zien. Jan Kooistra zal mist worden in Dokkum en omjouwing. Want naast zijn bijzondere schilderijen wie hij nevens de Graaf ook een vriendelijk en noffelijk man. Een vriendelijk woord en een gesprek met hem, dat koel altijd. Het weer echt, we zullen hem echt missen in de stad. Dat is echt weer een item wat we missen zullen. En de etalages hier er altijd prachtig mooi staan. Mensen kan ik altijd mooi foto's zien van prachtig mooie schilderijen die het echt een verhaal vertellen.